De huidige single, die heet Hey, wat doe jij? De rest van mijn leven. Ja, en wat doe je dan eigenlijk? Nou ja, dat is de vraag. En je ziet als je in cafés gedraaid wordt, dat jonge mensen tegen elkaar gaan roepen: hey, wat doe jij? De rest van mijn leven. En zo hebben we hem ook een beetje uitgelokt. En ja, na deze single, je zei het al, ik ben bezig met dus het Songfestival inzending. Maar ja, als je die inzending doet, dan kan het in ieder geval voorlopig even geen single worden. Er staat vast wel iets in de ijskast. Nou, wat ik dan op het oog heb, dat als dit liedje in het Engels niet gekozen wordt door de TROS, dat ik hem dan in het Nederlands zelf uitbreng. Onder het motto van, dit was mijn inzending. Hij is niet gekozen, maar dan breng ik hem zelf op single uit. En dan probeer ik hem weer de hitparade in te jassen. Net zoals dit liedje, want dit was toch voor de derde keer een top 10 notering. Dan kan ik me herinneren dat er ooit de plaat is geschreven door Pierre Cardin. Ik ben Dries, gewoon maar Dries. Zou Pierre nog steeds een van die tekstschrijvers kunnen zijn voor je? Qua melodie, absoluut. Hij blijft toch van die geniale ingeving hebben. Maar daar moet er nog een Engelse tekst op komen. Nou ja, daar vinden we ook wel iemand voor.